Ik werd al wat een droomscenario vandaag. Ja, dit is het enige wat er kon gebeuren waardoor wij nog de komende wedstrijden ergens voor zouden spelen. Ja, en dan is kan je inderdaad spreken van een droomscenario. We moesten zelf winnen en Katwijk moest verliezen en dat is precies wat er gebeurd is. Dus vandaag kon niet beter. Ging het los net bij de 2-0 van Tech? Ja, het is inderdaad wel eventjes losgegaan, maar dat is denk ik logisch. Je wint zelf en dan je weet dat Katwijk aan één goal eigenlijk genoeg heeft. Want dan kunnen ze het volgende week afmaken. Ja. En als dan die 2-0 valt, dan is er wel even wat ontlading. Want ja, nu heb je het weer in eigen hand en ja, dat is toch wel leuk. En nu het grootste doel, de focus op AFC houden? Ja, dat lijkt me logisch. Je moet nu twee keer winnen en de eerste is het AFC. Want je kan nu wel heel blij zijn met z'n allen. Maar we moeten deze week inderdaad gewoon weer volle focus op AFC. Want als je die verliest, dan sta je weer op nul. Ja, even voor de wedstrijd. Jullie hadden meer kansen, maar het werd alsnog spannend de laatste kwartiertje. Ja, klopt. De eerste helft was denk ik redelijk gelijkgaand. Wij hadden wel wat meer kansen. Dus misschien dat je daar op 2 of 3-0 kan komen, waardoor het de tweede helft wat makkelijker wordt. Maar ja, die maak je niet. En ik denk dat de tweede helft, zonder dat hun heel veel grote kansen hebben gehad. Eentje van Powell, die net voorlangs gaat. Voor de rest hebben ze wel, we gingen ze een beetje pompen en opportunistisch spelen. Ze moesten daar wel wat achteruit, maar zonder echt grote kansen weg te geven. Dus dat is wel een compliment naar de laatste lijn toe en de keeper. Die hebben ze goed gedaan. Ja, en voorin was er denk ik wat minder aansluiting voor Achie en Morera. Waardoor hun niet veel ballen vast konden houden. En ik denk dat dat het grootste probleem van de tweede helft was. Maar ondanks dat vind ik dat we het gewoon goed hebben weggezet. Dan kunnen we nog knotsgek 2 weken worden. Ja, dat kun je wel zeggen. Als we 2 keer winnen zijn we kampioen. Raar om te zeggen nu, maar het is zo.